Leeflu van Vols, Limiège en Ville. Het jaar dat achter ons leek, dat wordt een jaar van watersnood, van druigte, van hitte, van woningnood, maar vooral ook van een ongekend hoge inflatie. En veel van onze inwoners en ondernemers leven door hem ook u met geld zorgen. Wie knoopt de financiële touwtjes aan elkaar, niet alleen u, maar ook morgen en het komend jaar? Weet dat die zorgen natuurlijk ook de zorg zijn van het gemeentebestuur. En ik kan die zorg niet wegnemen. Mijn boodschap is ook zeker net dat we dat het komende jaar kunnen gaan doen. Maar de boodschap is wel dat we dat wat in onze macht ligt ook zullen inzetten. Een voorbeeld daarvan is bijvoorbeeld de vergoeding van contributies die verenigingsleden betalen. En door met proberen voor in 2023 te zorgen voor een klein lichtpuntje in moeilijke tijden. Kerstmis ligt achter ons. Kerstmis is het feest van het licht. Het licht dat houvast en hoop moet bieden op betere tijden. En met die gedachte op de achtergrond wens ik u van harte een gezond, maar vooral ook een verlicht nieuwjaar. Beste mensen, 2022 was weer een bewogen jaar. Er kwam weer veel op ons af. Hoe de wereld om ons heen ontwikkelt, dat is lastig te voorspellen. Zo blijkt maar weer. We hebben maar weinig controle over wat er op ons afkomt. Belangrijker is dat we in staat zijn om met de dingen die we niet kunnen voorspellen om weten te gaan. En dat kunnen we. We houden het hoofd koel, maken soms een pas op de plaats en zetten dan vastberaden weer een stap vooruit. In de wetenschap dat we er niet alleen voor staan. We zien om naar elkaar en zorgen voor elkaar. En als we zelf hulp nodig hebben, dan kunnen we gelukkig op veel plekken met onze vragen of zorgen terecht. Bij vrienden, familie, kennissen of op een andere manier. U staat er niet alleen voor. Dat we in een veilige leefomgeving en in vrijheid ons leven kunnen leven met een dak boven ons hoofd en schoon water uit de kraan en onze dierbaren om ons heen, voelt misschien heel normaal. Maar het is iets waar we heel dankbaar voor mogen zijn. Ik hoop dat we dat besef ook in 2023 met ons meedragen en doorgeven aan anderen, want dat is belangrijk. Als we dat blijven voelen diep van binnen, dan kunnen we nog heel veel mooie dingen bereiken in Gulpenwitte. De wijze waarop we tot nu toe altijd vastberaden uitdagingen zijn aangegaan, is bemoedigend. Ook al is het niet altijd eenvoudig en gaat het niet altijd in één keer goed. We leren en zetten door. Laten we ook in het nieuwe jaar de handen ineens slaan en ervoor kiezen om er het allerbeste van te maken. Ik zie er in ieder geval naar uit. Gelukkig nieuwjaar allemaal en alle goeds voor 2023. Leeflu van IJzermergorten. Mogen we allereerst toewensen dat we een goed eind van dit jaar hebben en dat we weer met elkaar, zoals we dat in 2022 gedaan hebben, ook in 2023 met elkaar kunnen leven. We hebben een bewogen jaar achter de rug, grote ontwikkelingen op wereldniveau, een nieuwe gemeenteraad, bezig met nieuw beleid in de gemeente en we mogen er trots op zien, althans ik ben er zeker, dat we afgelopen op november met elkaar gezamenlijk het college, de Raad en de ambtelijke organisatie een meerjarenprogramma hebben geformuleerd hoe we elkaar kunnen ondersteunen het aankomende jaar. Het zal in 2023 ongetwijfeld betekenen dat er permanent nieuwe ontwikkelingen op ons afkomen. Maar ik ben ervan overtuigd dat we een stevige basis hebben gelegd die we, als we die goed gebruiken, dat we die met elkaar gezamenlijk kunnen, de problemen die we tegenkomen, gezamenlijk kunnen oplossen. Van belang is dat we weten welke lui ons ondersteuning nodig hebben in de gemeente en welke verenigingen broodnodige ondersteuning van de gemeente moeten hebben. En daar zien we voor, daar mogen we ons op aanspreken in 2023. Zeker wat mij betreft, maar helaas, gewet, medio maart zal ik vertrekken als burgemeester en dan staat het in de nieuwe burgemeester knol. En ik twijfel er geen seconde aan dat de nieuwe burgemeester weer dat mogen zien, dat echt met dezelfde liefde en met dezelfde warmte opgevangen zal worden als ik dat de afgelopen anderhalf jaar ben. Ik wens u allemaal een goed einde en vooral veel succes in 2023.